Tytler stelt in 2015 dat structuur bieden een van de 3 opvoedkundige principes is, waardoor je veel problemen kunt oplossen. Aan het begin van de les bieden wij structuur, zodat iedereen weet waar ze aan toe zijn. Ook zodat alle opvoeders, Tineke, Seski en ik, op 1 lijn zitten. Ook is het consequent nakomen van je regels heel belangrijk. En omdat iedereen aan het begin van de les weet wat de regels zijn, is het makkelijker om een duidelijk beeld te hebben of dat nagekomen wordt. Aan het begin van de les hebben we een kennismakingsrondje gedaan. Hier hebben we gevraagd naar wat de achtergrond is van de leerling. Op deze manier is het makkelijker om af te stemmen op de doelgroep. Het is makkelijker om je te verplaatsen in wat de leerling denkt en wil. Het is daarna makkelijker om het proces te leiden. Want als je weet wat de leerling kent en weet wat de leerling wil en wat ze nodig hebben, dan weet je ook hoe je dit kunt bereiken volgens Sloter in 2015. Oké, en het groepsproces? Ja, dat elkaar helpen was heel goed. Eigenlijk hebben we daar heel goed in gescoord. Degene die daar zaten, ze konden heel goed ook aan ons zien hoe goed wij samenwerken. Het blijft ook interessant, omdat we zelf heel enthousiast overkomen, worden zij ook enthousiast van en blijft ook interessant voor hun om nog deel te nemen. Ze mochten zelf uitzoeken. De cursisten mochten zelf uitzoeken hoe de componenten van de Arduino aan elkaar gekoppeld moesten worden. Dus eigenlijk waren ze aan het puzzelen. En natuurlijk wat ik net zei, hè, om als we dan een beetje rondliepen, positieve feedback geven aan ze, dat motiveert ze ook. Ja. Dat is een mindmap, had ik eerder nooit gebruikt. En op die manier, meestal op het bord teken je dan, maar dat vinden ze, de leerlingen ook heel erg zelf, ook heel erg leuk, want ze kunnen hun telefoon bij zich houden, dat is al nummer 1. En ze moeten op internet van mij en ze moeten ergens inloggen, dat vind ik altijd wel heel fijn. En ze kunnen van alles noteren wat op dat moment hun binnenschiet. Wat ik nog heel erg leuk vind, is dat ik tijdens de workshop iemand ben tegengekomen van het Friesland College, die zich ook bezighoudt met het keuzedeel programmeren van microcontrollers. In het afgelopen jaar hebben wij veel contact gehad over het keuzedeel en over hoe we deze moeten ontwikkelen. Dus nu heb ik samen met het Friesland College en het Friese Poort College een groot deel van het keuzedeel ontwikkeld. Dit is te danken aan de workshop.